De populariteit van Friesland als bestemming voor een kwarte vakantie neemt toe. Dat doch blijkt uit cijfers van het Centraal Bureau voor de Statistiek. Verleden jaar gingen meer dan 1 miljoen mensen voor een kwarte vakantie naar Friesland, Rijnsland of Drenthe. Het zien in Lien wienen dat er nog zo'n 800.000 in het jaar. De politie had het extra druk nood het jongensok mooi boetenzitten zwaar is en mensen de rut niet hebben. Het al meldings van oerlijst van jongerein of bijgelijks barbecues is bot dan aan. Meestentijds is de oerlijst op te lossen met een waskoging. In 3-4 zien de omkrieken van wat woorden is frituurvet smieten. De kooikarpers in de viervers had dat net hoe libben. Zat het nou lieket is het mooi opzetzin dien. Joen is de lof beroemd en is het eerst nog droeg en warm. Lette joen en in het eerste part van de nacht zwieren tongerbuien met kans op hagel, windstjitten en op grondplakken wetroerlijst. Morgen wordt het een warme simmerdag met 23 of 24 graden.